Welkom. Hartelijk dank voor uw deelname aan dit onderzoek. En fijn dat u tijd heeft kunnen maken om deze korte training te volgen. Deze training is onderdeel van het onderzoek. Het helpt u bij het maken van uw eigen persoonlijke ontwikkelplan, gericht op uw vrije tijdsactiviteiten of hobby's. Met dit persoonlijke ontwikkelplan kunt u de komende 4 weken actief aan de slag met een activiteit in uw vrije tijd. Laten we eerst eens kijken welke type vrije tijdsactiviteiten u het beste kunt kiezen voor deze training. Met vrije tijdsactiviteiten bedoelen we alle activiteiten die u doet naast betaald werk of zorgtaken voor kinderen of andere mensen. Een vrije tijdsactiviteit of hobby is iets wat mensen regelmatig in hun vrije tijd doen omdat ze er plezier aan beleven. Veel vrije tijdsactiviteiten zijn geschikt voor dit onderzoek, zolang u de vrije tijdsactiviteit minstens 1 keer per week kunt uitoefenen en het gaat om een actieve bezigheid. Passieve vrije tijdsactiviteiten die alleen gericht zijn op tijdelijk plezier, zoals bijvoorbeeld televisie kijken of koffie drinken met vrienden, zijn minder geschikt. Daarnaast zijn er nog 3 andere kenmerken van belang. Deze 3 kenmerken ga ik zo bespreken. Als uw huidige hobby's of vrije tijdsactiviteit deze kenmerken niet hebben, kunt u proberen te bedenken hoe u deze kenmerken kunt meenemen in deze activiteit. En dit kan eigenlijk altijd. U kunt ook een nieuwe activiteit bedenken voor deze training die u graag wilt doen en voldoet aan deze kenmerken. Richt u allereerst op een vrije tijdsactiviteit of hobby waarbij u doelen voor uzelf kunt stellen. Misschien bent u alleen bezig met een hobby vanwege de voldoening die u krijgt als u ermee bezig bent. U kunt het echter zien als onderdeel van een plan. Een plan wat u uitvoert op een manier die aanvoelt als een kleine reis met een bestemming aan het einde van de 4 weken. Wanneer u uw ontwikkelplan gaat maken, gaat u een doel bedenken wat u in een paar weken zou kunnen bereiken. Bijvoorbeeld, in week 1 of 2 wil ik een boek lezen om meer te weten over het onderwerp waar ik mee bezig ben. Of aan het einde van de 4 weken wil ik in staat zijn om 5 kilometer hard te lopen. U kunt een aantal belangrijke algemene doelen stellen of meerdere doelen per week. Het is aan u. En bedenk, het is geen wedstrijd met uzelf. Het gaat erom dat u zelf een leuke uitdaging geeft waar u plezier aan beleeft. Ten tweede, denk aan vrije tijdsactiviteiten of hobby's waarin u nieuwe dingen kunt leren en uzelf kunt ontwikkelen. Soms bij hobby's die we al heel lang doen, denken we dat we alles al gezien hebben. Maar toch kunnen er manieren zijn om uzelf uit te dagen om dingen vanuit een nieuw perspectief te zien. U kunt uzelf bijvoorbeeld motiveren om via uw hobby minstens 1 nieuw ding per week te leren. En u kunt dit op verschillende manieren doen. Een eerste manier is nieuwe uitdagingen voor uzelf bedenken. Bijvoorbeeld door dingen op een andere manier te doen of door uw huidige vaardigheden te verbeteren of nieuwe vaardigheden aan te leren. Een tweede manier om iets nieuws te leren is door onderzoek te doen naar uw eigen hobby of vrije tijdsactiviteit. Door te lezen en dingen op te zoeken. Een derde manier is om het aan anderen te vragen. Hoe doen zij het? Is er iets dat u van ze kunt leren? Probeer tenslotte een vrije tijdsactiviteit te bedenken die u op zo'n manier kunt uitvoeren dat u zinvolle en verrijkende contacten met andere mensen kunt ontwikkelen. Doet u een vrije tijdsactiviteit waarin u anderen kunt leren kennen, geïnspireerd kunt raken of van hen kunt leren? Of andersom, een activiteit waarbij u anderen kunt inspireren of helpen? Dan is dit een geschikte activiteit om mee te doen aan dit onderzoek. Sommige vrije tijdsactiviteiten zijn individueel. Dat is prima. Dat betekent niet dat u die niet kunt kiezen. Want ook bij vrije tijdsactiviteiten die u alleen doet, zijn er manieren waarop u in contact kunt komen met anderen. U kunt bijvoorbeeld contact leggen met andere mensen die dezelfde hobby hebben als u, zodat u ervaringen uit kunt wisselen. Stel dat u graag creatief schrijft, wat een individuele bezigheid is, dan kunt u proberen anderen te vinden die bereid zijn om naar uw teksten te kijken en u feedback willen geven. Of stel dat u graag kookt, dan kunt u anderen vragen om te komen eten of om recepten en ervaringen uit te wisselen. Tot slot,
Niet alle vrije tijdsactiviteiten of hobby's zullen de 3 besproken kenmerken in dezelfde mate hebben. Misschien concentreert u zich met uw vrije tijdsactiviteit op 2 kenmerken en niet op alle 3. Toch willen we u aanmoedigen om alle 3 de kenmerken mee te nemen in uw ontwikkelplan. Op deze manier vergroot u uw kansen om uzelf te ontwikkelen. Sommige vrije tijdsactiviteiten zijn misschien minder geschikt, zoals het ontmoeten van vrienden of televisie kijken. Kies dus verstandig. Het mag ook iets nieuws zijn. En vooral, geniet ervan. U kunt nu uw eigen plan maken voor de komende 4 weken. In dit plan wordt u uitgedaagd om met alle 3 de kenmerken iets te doen. En wat dat is geheel aan u. U vindt dit plan in de eerste vragenlijst. Wij wensen u veel plezier.